Zwarte, die loopt hier boven, die loopt net boven daar. Zwarte. Ja, mooi hè. Thank you.
Waarom stop? Gewoon doorlopen. Je vier koningin hoor. Zie je. Maar de rug is van mijn werk. Ja, heerlijk. Op deze hoogte ook recht voor je uit. Je ziet er net hier al. Ja. Hop, zo. Hij is stijgen. Ja, het is logisch dat ze wel weg zijn. Ja, als je hier nou ineens een poot in zet, dan zal je vanzelf gaan. Ja, je moet ook een jonkje zijn hier. Zo onder water lopen. Oh, en water, dit is een stukje mangrove dit, hè? Amerika heb je die. Ook in de koel van ook in de zeker. Ook bij dit soort dingen. Ik heb nou bij de lip een filter.
Wat leuk! Ja, dat waren die mouwen. Ik zie dat koffie wel, maar ik kan hem niet thuis brengen. Dus het wel koffie. Wat heb je allemaal gedaan? Ik heb gedaan van een hapje. Geef ze gewoon. Kom je alsjeblieft. Ik wil het kappen wel wat. Nee, dat is niet. Deze van de zon. Ja, dit is de ogen. Dit is de snijden.
Hier zijn de dikbillen. Hello. I love you. Let's suppose that you were able every night to dream any dream you wanted to dream. And you would naturally, as you began on this adventure of dreams, you would fulfill all your wishes. You would have every kind of pleasure, you see. And after several nights, you would say, well, that was pretty great. But now let's have a surprise.
Let's have a dream which isn't under control. Well, something is going to happen to me that I don't know what it's going to be. Then you would get more and more adventurous, and you would make further and further out gambles as to what you would dream. And finally, you would dream where you are now. If you awaken from this illusion and you understand that black implies white, self implies other, life implies death, you can feel yourself not as a stranger in the world, not as something here on probation, not as something that has arrived here by fluke, but you can begin to feel your own existence as absolutely fundamental. What you are basically, deep, deep down, far, far in, is simply the fabric and structure of existence itself.